Lekkere satéetjes, ribbetjes, burgertjes en natuurlijk heel veel stokbrood en sausjes. Het ging er gisteren weer prima in. Jij bent de kok van het gezin. Wat schaft de pot? We hebben kip, we hebben varkenslapjes. Eens even kijken, we hebben net wat hamburgertjes op. Van alles en nog wat. En heb jij als kok de ideale barbecue tip? De kip lekker doorbakken en niet te veel stokbrood eten natuurlijk. Zodra het zonnetje zich laat zien, rennen we met z'n allen naar de supermarkt of slager om kilo's vlees met bijbehorende sausjes, botertjes en slaatjes te kopen. En deze slager in Tilburg heeft zijn marketing op orde, want die springt er heel handig op in. Afgelopen weekend gezien dat het goed weer werd, dus meteen de toonbank aangepast aan barbecueproducten. Van A tot Z, zeg maar, vanaf het vlees tot en met sausjes, kruidenboter, stokbrood. Echt alles voor een leuke zomeravond barbecue. We hebben 2 schermen in de winkel hangen waarop het actuele weer in Brabant aangegeven wordt. Dat mensen ook echt kunnen zien van nou het blijft goed weer, dus we kunnen gerust aan barbecuen. En nu maar hopen dat het niet bij deze ene mooie zomerdag blijft.